miljoen flessen met Zangk. Van de 3 miljoen zak voor en achter bedrukt. Van de 4 miljoen boxen met drank. Zeker 5 miljoen buus, 6 miljoen muus, 7 miljoen liter water. Van de eenkanse vaas met geregoede naast in het ruim van de Imperator. Dat was Delisse lui van Bivien op de hei. Dat was Wil van de kantje van Wel. Dat was ook Zevenberg, maar bij werkte niet Gerde van Echt heet geluivig Michel. Dat was Hotzelman Jules, altijd zat wie een nul. Of houden zich met zijn kater. En de man die het duur met een moel wie een Jules was de baas op de Imperator. Van de 1 miljoen zak vol met zeiknate drek. Van de 2 miljoen flessen met Zangk. Van de 3 miljoen zak voor en achter bedrukt. Van de 4 miljoen boxen met drank. Zeker 5 miljoen buus, 6 miljoen muus, 7 miljoen liter water. Van de eenkanse vaas met geregoede naast in het ruim van de Imperator. 7 weken van hoes en de tering broek goed en veerzwalkte toen over de Maas. Van de blok op de boot gingen er 2 die dood, alleen ik en de hond van de baas. Maar het schip sloeg mich om, tju, dat was dom. Het dek ging al kaal onder water. Draaide 9 keer rond, toen verzoop mich nog ten hond. En de rest van de Imperator.